momento de devoción con Dios, para encorajar, inspirar y bendicionar. Bombini. De Bijbeltekst van vandaag kunnen we vinden in het boek Romeinen hoofdstuk 15 vers 13. Het is mijn verlangen dat God die ons hoop geeft, u door het geloof vol zal maken van blijdschap en vrede. Dan zal uw hoop steeds sterker worden door de kracht van de Heilige Geest. Je diepste behoeften en verlangen zullen alleen worden voldaan in een intieme relatie met God. Geen enkel persoon zal je zo diep kunnen bereiken zoals God. Niemand kent je zo goed of zal zoveel van je houden. Dat onbevredigbare verlangen naar meer dat je voelt. De leegte die je wilt dat je naasten vullen, zijn daar gezet door God, zodat Hij deze gevoelens kan vervullen. Laten we samen een kort gebed doen. Onze lieve Vader in de hemel, help mij om dichter bij U te komen en vervul mijn leegte door Uw liefde. Dit en alles vraag ik in de lieve naam van Jezus. Amen.